Dames en heren, het is de maand van juni, Kreeft. Ga even kijken wat komt op. So we have the energy of the prophecy of silence. It's good to be silent. Still in de eerste week. De eerste week en tweede week is moeilijk, Kreeft. Je veert dat begin in de derde week. Dus eerste week en tweede week is moeilijk. Whispers. Ik heb het gezegd. Tweede week en eerste week is moeilijk voor jullie. Derde week, als je begint je verjaardag craven, hebben wij de Travel Companion. En de vierde week hebben wij Eternal Love. This is long-lasting liefde. Dus als we gaan even kijken, there was some sort of a fraud, deceptiveness that is created. We see Almato and Laro. This is a sick criminal. Iemand was echt vals. Okay, iemand was echt vals. There's a boodschap, a person that was echt vals, shiesty. Okay, a boodschap person. Ik zie dat heel veel van jullie vrouw 60 jaar en ouder komen in de problemen. Je hebt gelegen en bedrukken. En jullie oude vrouw 60 jaar en ouder. Je krijgt een gevangenisstraf of misschien house arrest voor some sort of a leugens dat je hebt doorgegeven. Je probeert een jong stiermaker of stenbok, een jong viskreeft of scorpion, some sort of a leugens aan deze persoon gedaan, vertel. En jullie oude dame kunnen krijgen some sort of a gevangenisstraf. Je kan some sort of a mishandeling wat je hebt tegen iemand gedaan of documentatie en informatie dat je weet was voor een andere persoon dat je hebt verbruikt. Mensen gaan de link even zetten. Oké? Dus jullie oude Kreeft 60 keer en oude mensen gaan linken en recognizen dat je bent een bekende van de persoon. Oké? En mensen gaan nou recognize dat jij was een bekende, je kent de persoon. Maar de persoon wil niet in zaak met jij en je man. En jij en je man probeert de persoon onder de bos. Niet probeer, je hebt de persoon onder de bos gegooid. Maar nou, mensen gaan nou zien dat jullie oude Kreeft, 60 jaar en ouder, je had de waarheid niet gesproken. Je bent een bekende van deze jong stiermaker of stenbok. Je ook is een bekende van de partner, dat is een viskreeft of scorpion. En je hebt de waarheid niet gesproken. Heel veel mensen gaan recognize dat je was een bekende, je bent ook bij de huis geweest. En mensen gaan nou recognize dat je hebt gelogen. A positive genezing come in for a stenbok person that people have created some sort of a chaos. Deze person zit zelfliefde te geven aan zichzelf. Zeer positive energy. Jullie Kreeftman gaat even connecten met een vis. Jullie Kreeftman gaat kiezen voor een vis of voor een stier. Oké. Jullie visman gaat een ander vragen. Ja, dat is iets met een vis. Mensen dan recognize dat een tweeling person is een fox. Een tweeling person is niet goed bezig. Geen geluk voor een tweeling person. Een tweeling person is een fox. Een tweeling person is niet eerlijk en oprecht. A huge success voor een stier. Als je moeder of je vrouw, als je gaat kiezen voor een vrouw, voor sommige van jullie, als je kiest een stier, het is een ja. A family, daar is een positive situatie, omdat het is zoiets als jullie oude vrouw creëer some sort of a chaos voor een jong stiermaker of stenbok. En mensen gaan nou achter bekijken de family lineair van deze stiermaker of stenbok en recognize dat jullie Kreeft hebben de waarheid niet gesproken. Liefde, ik zie dat de viskreeft of scorpion heeft geen meer liefde voor jullie Kreeftvrouw. Omdat mensen, ja, deze kind of deze persoon
Ja, ik voel zoiets als deze is een adopted person. Jullie Kreeft hebben een kind geadopteerd in het verleden, maar niet de waarheid gesproken. Onzekerheid is voor heel veel van jullie oude Kreeftvrouw, 60 jaar en ouder, van wekens dat er is iets wat jullie oude Kreeftvrouw heeft gedaan, dat was niet boven water, oké? Dus er is iets met een man, want iets met een man, de vader of een jong stiermaker, Stenbock person en de lineage, oké? Some sort of a news komt van een vriend. Mensen nou recognize dat de vriend is een fox. Moeilijkheid is hier voor jonge dames. Jonge dames dat het collaboreren met zijn vrienden en kennis iets te doen dat was niet door de bok. Er is iets over de lineage van iemand family dat mensen gaan recognize. Oh, weet ik niet, had niet geweten. Dus iets komt uit over de lineage van iemand family. En dat betekent de ouders, oké? Huge succes en verandering in de tweede week. Heel huge succes en verandering. As there was some sort of a problematic situation met de stier, a huge succes en verandering kom op in de tweede week. In de derde week, ik zie dat de visgreef of scorpion have ruzie met een kreeft. Is de visgreef of scorpion is niet blij. De liefde tussen jullie zit niet goed. Onzekerheid voor een 60 jaar oud vrouw en een jong kreeftmaak of stenbok vanuit het buitenland. Mensen recognize dat deze persoon probeert iemand anders geluk om te genomen en te verbruiken. En wat het zo is, deze jong kreeft vanuit het buitenland geheim was om iemand anders geluk af te pakken en te verbruiken om geluk te krijgen, weet je. Mensen ook komen achter heel veel leugens of een oude kreeftvrouw. Deze oude kreeftvrouw had de waarheid niet gesproken. Mensen nou hebben heel veel informatie wat deze oude kreeftvrouw heeft gedaan tegen een jong stiermaak of stenbok. Ik zie dat mensen recognize dat de moeder van deze persoon is overlijden. Dus een jong stiermaker of stenbok, een moeder of ouders zijn overlijden en jullie oude kreeft gebruikt de data en informatie van deze persoon overlijden familielid en je wordt gepakt. Je krijgt een gevangenisstraf hiervoor. Dames en heren, deze oude vrouw, kreeftvrouw dat is 60 jaar en ouder, is connected met een Romley of boodschatte man. Deze vrouw en deze man komen echt on the ground te zitten. En wat deze oude koppel heeft gedaan, is gebruiken de informatie en data van een viskreeft of scorpion man en een jong stiermaak of stenbok person. Nou, deze vrouw en haar man is way over de 60 toen deze jonge mensen hebben de mensen ontmoeten. En deze twee oude mensen was financially in problemen. En deze mensen copy de sleutel from a house waar woont de jong stiermaak of stenbok en de vis. Dus dit was een stenbok en dit is een vis. Copy de sleutel van zijn huis en ging in de huis van de mensen. En wat ze hebben gedaan is dat ze gebruiken een jong kreeft buitenlanden binnen in Nederland te komen om de informatie en data te verbruiken en doet zoiets als deze oude kreeftvrouw was de moeder en dan mensen recognize nee, die gebruikt dat naam, maar de vrouw is al dood in Amerika. Dus toen, want deze kreeftvrouw is mentally disturbed, zoiets als haar man. Dames en heren, half van mensen lopen rond dat is mentally disturbed, oké? En ze wil niet gaan zoeken voor hulp vanwege dat ze schaamt ze dood.
Maar heel veel mensen is geestelijk niet in orde. Oké? Echt. En je ziet het bij de manier hoe een persoon loopt. Oké? En als je zit en je kijkt, mensen lopen, je weet precies. Als mensen lopen op zijn tenen, of mensen lopen aan de zijkant, die is geestelijk af. Oké? Kijk hoe handicapped people lopen. En dan kijk normale mensen of mensen. Daar zijn heel veel mensen, dat is aan de grens. Die zijn echt over de grens, dat ze kan voor zichzelf opkomen, oké? Maar ze mask het. En ze wordt volwassen, maar maas dat ze is niet helemaal 100%. Oké? En je kan het gewoon zien aan de manier hoe een persoon loopt. De manier hoe een persoon loopt, zie je het. Oké? Er zijn gewoon dingen dat mensen let niet op. Dus een visgrave of een visman gaat iets uitvinden over een ramli of boodschappenman. Een steervrouw gaat de loterij winnen. Dat is een steervrouw in je familie. Mensen nou recognize dat jullie oude Kreeft had gelogen. Dat je kan de vis en de steenbok niet. En mensen recognize dat je hebt gelogen. Omdat de vis en de steenbok wonen in een huis. Jij wil samen gaan werken met de steenbok. De steenbok zegt nee. Het is een huis waar jullie gingen vaker naartoe. Jij en je man. Dus mensen nou recognize. Dus mensen recognize dat jullie oude Kreeft en je man hebben documentatie van de jongste stiermaker steenbok ouders verbruiken. Okay, deze mensen, de ouders zijn overlijden en jullie hebben de vrouw informatie en data, want de vrouw zegt nee, ik wil niet in zaken met jullie. Oké. De vrouw is connected to een vis en een tweeling. En de tweeling hebben die buitenlanden Kreeft in Nederlands gebracht. En jullie worden bevrienden. Oké. Vanwege dat deze mensen was underground financially. Dus dames en heren, heel veel dingen komen uit. Mensen gaan nou recognize dat de vrouw heeft de waarheid niet gesproken. Ze is bekend. Van wie is de steermaker of steenbokken. En daarom heb ze gekozen voor de mensen buitenlanders, family informatie. En dan die trace en recognize. Nee. Jij bent Indonesian. Jij bent niet, weet je. En zo komen de mensen recognize dat de Kreeft zit te liggen en bedrikker. De Kreeft is vader en dingen is van Indonesië. En ze gedragen North America informatie. En toen recognize de mensen, nee. Nee. En dan die gaat even kijken en recognize dat die jongstiermaker Stenbosch werkt met het bedrijf dat de man dat is de ram had samengewerkt. De man dat is de ram en de vrouw, die twee hebben gevraagd de jongstiermaker Stenbosch voor ze te werken. En ze hebben nee gezegd omdat ze recognize dat die twee mensen was over 60 en kwam in zulke problemen. En de Kreeftvrouw was van op de hoogte dat haar man zit mensen informatie op te lichten en te verbruiken. Namaste.